Hallo iedereen, welkom bij deze nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag zijn we weer terug met Hogwarts Legacy. Let's go jongens, ik heb er zin in. Aflevering nummer 3 alweer. Het is een tijdje geleden, ik was even bezig met Assassin's Creed de laatste dagen, weken, maanden. Nu zijn we weer terug met Hogwarts Legacy. Ik ben wel van plan om wat gevarieerder te gaan uploaden. Dus wat meer Spider-Man, ook hier en daar wat meer Hogwarts Legacy. Maar zoals jullie misschien al wel weten, zal mijn main focus toch wel Assassin's Creed blijven. Maar dat maakt niet uit, we gaan lekker verder met Hogwarts Legacy vandaag. Dat was de verkeerde knop. Map. Wat we gaan doen vandaag jongens, even kijken. We hebben hier een quest openstaan, daar had ik het de vorige keer al een beetje over gehad. We gaan dan vandaag naar Defense Against the Dark Arts class. We gaan vandaag Levioso leren. Ik ben benieuwd wie onze teacher zal zijn. Levioso is zoals jullie weten wel een zweefspreuk, maar dat kun je ook gebruiken voor attack en defense. Dus ik ben benieuwd waar dat precies is. Ik denk dat hij wel in de buurt zal zijn, aangezien ik het kan zien op de map. Maar hoe werkt dat ook alweer? V was dat? You're not currently tracking anything. Oh. We moeten nog eventjes de missie tracken. Dat was ik even vergeten. Track quest, ja. Bam, oké. Nou, het is niet ver, we moeten gewoon de trap naar boven, denk ik. Ja. Maar jongens, voor als jullie het opvalt misschien, ik heb, het game lijkt een klein beetje. Ik hoop niet dat het te erg stoort. Ik heb het zelf al geprobeerd om een beetje aan te passen en te fixen, maar de settings konden gewoon niet lager dan dat ze al konden. Dus mijn hardware laat me een beetje in de steek momenteel. Oh, we moeten nog een trap omhoog, lol. Hallo, oh, we kunnen hier praten met iemand. Hello, you wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. Daar waren we goed in, ja. What to challenge in a lesson? Ik vind haar aardig. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Ja, de ene heeft er meer moeite met dan de ander natuurlijk, hè. Waar de fuck moeten we nou precies naartoe dan? Oh, het is wel beneden, hè. Oké, dit vind ik raar. Maar goed, we gaan dus nu schijnbaar weer naar beneden toe. Het is hier... Waar de fuck is het? Hè? Oh, we waren wel... Oh, lol, we moesten helemaal niet naar boven. Ik ben ook echt zo schil als het tering, jongens. Ik ben echt even in de war. Maar goed, we moeten hier dus naar beneden. Ja, deze kant op. Hier hebben we een heel mooi skelet van een of andere neushoorn of zo. Ik weet niet wat het is. Het zal een of andere fantastic beast zijn. Even kijken, hier hebben we... Oh, what the fuck? Ogen. Nou, begin quest, jongens. Laten we beginnen. Defense Against Dark Arts. Cutscene. Ik krijg duel links. Dat is echt een van de beste shit in het spel. Is that all you've got? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Goed idee. Doen we. Steady your hand. Oh, dat moeten we gewoon weer zo'n figuurtje maken. Oké, let's go. Bam. Bam. En we zijn er. Levioso geleerd. Let's go. Levioso! Hoppa. Laat het veertje vliegen. Top. Now, let's try something a little larger. Hey. Een dummy.
Nou. Ik ga even proberen om hem te laten zweven dan. Moet wel lukken toch? Als we een veer kunnen laten Let us zweven, begin kunnen we het with hier a ook mee... basic cast. Nou, basic cast, dat is gewoon normaal. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the Okay. basic cast. Dat is 2. Remember, a surprised opponent is a weak opponent. Ja. Good. Now, the basic. Well Oké, done. dus we kunnen combo's maken, jongens. Als we van die attacks doen. Dus eerst een special attack. Zoals Levioso. En Very daarna gewoon die good. basic attack But the spammen. Dat best way komt to toch goed. practice is by dueling. We'll start Vind ik with ook, you two. zeker. Duelist, take your Dueling. marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Goeie, doen we dat. Oké, hoe deden we ook alweer? This should be easy. Stupefy. You're Of, good. wat? How perceptive. What are you doing up there? Oh ja, dat was Q, hè? Oh, Ja, we Q. did it, yes, Ja, oh, dat was Protego. I know. Levioso. Tego. Hoppa. Things. Protego. Levioso. Class, I hope you were paying Let's attention. go. That is how Van de you tafel cast af. Levioso. Fuck you. We're the best. Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, Aye. and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Toppie, Hagrid. punten. Glad to have the opportunity to Punten. practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one Zij thing, is wel echt een but battling hoogverwachtende dark wizards, docent or as eigenlijk. ever more likely goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well is done die gast die we net today. hebben I gevochten, shall reach zeker? out soon with additional assignments. Nou jongens, zo. All Even, right, that's enough even spectacle pauze for tussendoor. Ik deed het even opnemen en ik deed even mijn helderheid van mijn camera even aanpassen. Op basis van zeg maar, ja, hoe het weer buiten was. De zon scheen net gewoon lekker. Maar jongens, ik draai even de camera om. Nou, het is echt kut weer dit. Dit is echt niet normaal. Het is echt heel hard aan het regenen en aan het raar doen nu. Dus ik hoop dat mijn camera nog een beetje helder is. Dat jullie me nog goed kunnen zien. Maar anders maakt het verder toch niet uit. Want ik kan het achteraf al nog aanpassen, denk ik. Hoop ik. Geen idee. Maar goed, we gaan verder, jongens. Class is dismissed. Klas dismissed, bitch. Let's go. Wie ben jij? Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. Man is van heel veel puff. Hij kan toch niet echt goed duelen, denk ik. Gryffindor, hallo. Always thought Levioso was for first years. Not anymore. Nope, dat is niet meer voor first years. We zijn lekker in het 5e jaar gaan nog Nice steeds work. leren. Oh, dit is Cello, ja. Die hadden we ook al in de eerste aflevering al ontmoet, dacht ik. Of in de tweede. I enjoyed that. Vorige aflevering in het Well, begin, that ja. duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. Felt more like I was Jesus, dueling an het ging echt expert. hard. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Oh, we moeten even opletten, jongens. Ik wil even over het weer bezig. Het regent echt fucking hard. Godverdomme. Ho. Nou jongens, ik moet straks gaan fietsen, dus ik hoop dat het dan een beetje voorbij is. Maar we gaan even kijken. I've had my share of want but it was an everything I wanted. We hebben wel een beetje gedueld met die eerste aflevering, geloof ik. Hadden we iets gedueld, maar we gaan gewoon eerlijk zijn tegen me. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization.
Exclusive and unsanctioned. Count me in. Ja, dat vinden we een goed idee, jongens. We gaan You lekker always illegaal right doen about op school. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. Inderdaad, maar I'll ja, keep that in weet je, mind. Good. Pleasure is hij chatting. zeker with you. gelijk in. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby Skill. near the clock tower Skill. entrance. We zijn echt goed If hierin, jongens. you're interested. Oké, dus jongens, we Till moeten met next hem afspreken bij de toren of zo. De volgende keer als we hem weer willen zien. Dus ik vind het wel een goed idee. Waar is die kist hier? Ik zie hier onder een kist liggen. Kon je het ook weer zien. Revelio, hè? Ja. Is dat boven ons, onder ons? Waar is die kist? Door de map hier onder stond ik. Ah, boeien trouwens. Kan mij verrotten. Nou, even kijken jongens, waar moeten we naartoe? New quest available. Dan gaan we even kijken. Weasley after class. Professor Weasley wants to see me in a classroom, which is blah blah blah, blah. Me, Professor Weasley in the Transfiguration classroom. Oké. En dit is dan die dueling club ding gebeuren waar hij het net over had. Even kijken, wat is dichterbij? Ik denk deze. Ja, nou, daar gaan we wel vanuit, want het is gewoon echt het hoekje om en dan zijn we er al. Dus dan gaan we daar maar even naartoe. Professor Weasley wil ons spreken. Nou, dan gaan we hier de trap af. En we hebben nu ook een nieuwe spreuk. Oh, ik zag hier iets. Revelio. Ja, kijk eens aan. Papa. Fountain. Hey, level 3, let's go. We zijn level up. Dat vind ik heel mooi. Ja, de volgende. Hier is een kist trouwens. Is die hier in de buurt of? Waar is die? Hier. Wat is dit? Kunnen we hier komen? Ik wil even een kist hebben. Hier langs misschien. Wat zweeft daar trouwens? Wat is daar? Oh, het is weg. Nou, boeien. Dat zien we wel. Even kijken. Even kijken. Oh, kijk. Maar daar moeten we Ekkie over hebben, toch? Ja, even kijken. Waar de fuck is dat ding? Hoppa! En we hebben er weer eentje. Zo te zien hebben wij hier weer zo'n puzzel die we kunnen doen. Ja, die moeten we eerst oplossen. Het begint bij 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Dus deze is 2. Dan hebben we 11 plus 2 is 13. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Dus 8. Dus 9, 8 spin. We moeten de spin hebben. Even kijken, die staat hier wel op, hè, denk ik. Ja, bam, spin. Oké, de volgende. Hebben wij. Deze is 9 en dan die Pokémon hier rechtsboven is 9, 8, 7, 6, 5. 9 plus 5 is 14. Plus 3 is 17. Dus dan hebben we 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Dan hebben we die draak met die 3 koppen, wat het lijkt. Die moeten we dus ergens anders even gaan aanzetten. Hierboven is er misschien wel. Ja, hier kijk, ik heb het meteen. Dan moeten we die Hydra hebben. Ja, hier hebben ze. Hier naar beneden. Parcours even als Assassin's Creed eroverheen. Helemaal prima. Open. Let's go jongens. We hebben gewoon weer een kist hier gevonden. We hebben weer een nieuwe gear gekregen. En zo te zien ook een nieuwe stature. Voor onze collection. Nou, helemaal super jongens. Revelio. Er zit niks meer hè? Nee, verder. Super. Daar heeft nog wel een papiertje. Die wil ik wel even meenemen. Dan hoeven we die niet meer pakken laten. Thee. En verder. Ik wil wel nog wat. Maar wat is dat? Oh, daar. Ja, ik zie iets. Dit is een papiertje. Je kunt echt zoveel shit ontdekken jongens. Het is echt niet normaal. Dit ding is echt immens. Zo'n flu powder gebeuren. Daar kunnen we mee fast travelen later. Maar ik hoor nog iets. Iets fladderen of zo. Ik weet niet wat het is. Wat is dit? Oh, we hebben weer een missie. Kijk. Oh joh. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty.
But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Have you learned anything about it? Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind. But I'm not sure what to do next. Dus we moeten Lumos casten en dan kunnen we misschien iets vinden Are erover. there any other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. Perhaps I'll If I have have a the look. time, I may look. Could be intriguing. We hebben wel I've been tijd. We racking my maken wel brains tijd. long enough. Lessen I boeien ons hope you'll niet. have better luck than I have. Aight, we moeten Lumos casten en dan kunnen we Do come misschien iets close vinden. if you stumble on something in a loop. That spot must Okay. be a clue. Hé, I dat is should dat look beeld around waar in we net case it's waren. nearby. Daar, kijk. Ja, hier waren we net. Wat zie je dan? This looks like the location from the painting. Hallo? What could be so special about it? Hier vanaf die muur konden we iets zien. Of zo. Oh, kijk hier. Ja. Die vlinder. En als we Lumos Let's get kasten, you dan back to your nemen we frame, hem mee. moth. We hadden hier al eentje van gedaan de vorige aflevering. Maar dat hadden we gewoon niet bij deze missie I knew there was a op deze manier connection. gedaan. I Maar should tell we hebben in ieder Lenora that I geval solved the puzzle of that empty frame. vlinder teruggebracht. En dan kunnen we zo'n fieldpage weer collecten. En het schilderij verdwijnt. Oké, nou, eigenaardig. Hierboven is weer die missie, dacht ik. Ja, hierboven staat ze. En als het goed is krijgen we dan weer rewards en XP. Want die hebben we in ieder geval complete. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? Ja, ik ga het wel gewoon vertellen, jongens. Ik bedoel, zij heeft I dus gewoon found the hierover location verteld. depicted in the painting, and Zo'n then I cast asshole. Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Meat, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. Super, nice. Moth! I should have seen that. Quest complete, like a moth to a frame. Nou, super jongens. We hebben nu meer relationships en side quest complete. Super. Nou jongens, laten we even terug naar de missie waar we mee bezig waren. We moesten naar het lokaal van professor Weasly. Het Transfiguration lokaal, want daar wacht zij op ons. Maar we moeten even weg. Ja, map. Anders dan weten we niet waar we naartoe moeten. Dit kasteel is zo immens groot. Ik heb geen idee waar we allemaal naartoe moeten. Hier is ook zo'n flu powder gebeuren. Een fast travel ding. Nee, ik krijg een L. Of is het een kat? Oh, uilen, ja. Lol en een kat. Hier moeten we zijn. Oh, hier is nog even een ding. Ja, even meepakken. Begin quest. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Hello. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. Daar zijn we, ja. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hackett and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good Ja, dat deal klopt. more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Ik moet eigenlijk wel gaan liegen. Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from Want a we willen hem stream. natuurlijk niet naaien. Regardless, Die, you must continue Fig. to build upon what you've learned. Want ja, dat is In that wel echt regard, stelmaties. Dat I've willen we asked your niet. professors to help hasten your progress with some extra assignments. Dan moeten we nog extra shit gaan doen. Geef meer huiswerk of zo. Ja, Professor Ronan Ronan did had mention iets something over about gezegd. that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, Okay. regarding Dus the trip krijg to je gelijk Hogsmeade extra I shit. mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. Zo moeten we And naar Mr. Hogsmeade gaan Ollivander om daar will connect onze you shit op with te the halen. perfect Die zijn wand. verloren toen met You've managed your classes aanval. well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Dat lijkt me wel logisch, hè, als het onze eigen toverstaf is.
What more can you tell me about the potion shop? Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asks that they have a couple of particular recipes on hand for you. Super, dan gaan we die even binnenkort ophalen. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. Oké, prima. So there really is an Ollivanders here. There's an Ollivanders in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Zeker, Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. Hij is ook echt wel goed hoor. I'm ready to go. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Sebastian is wel aardig. En hij vroeg ons om die dueling club mee te komen. Dus we gaan lekker met Sebastian. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard. And he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. Super. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Dat is zeker waar. Nou, laten we maar even naar Professor Ronan gaan. Just complete Weasly after class. Nou, super. Kunnen we hier trouwens nog even iets van een papiertje claimen of zo? Ik hoorde wel iets plingen, maar ik weet echt niet meer wat het was. Pling, hoorde die. Ja, hier, kijk. Super. Collect. En volgens mij waren er nog meer dingetjes. Ik zie hier iets die we kunnen... Een chest, kijk eens aan. Ik zie daar achter de muur nog meer dingetjes. Voor de value. Ik hoorde in de verder iets. Ja, level 1 unlock. Moeten we alle Mora leren. Dat is wel een beetje jammer. Maar goed, we gaan in ieder geval even naar Professor Ronan toe. Want die kan ons meer vertellen over de opdracht die we krijgen. Ja, top. There you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. What is the purpose of the Why test? must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll complete the tasks. I'll start on the task right away, Professor. Oké, jongens, gaan we eerst eventjes wat tests voor die man doen. En dan kunnen we daarna vervolgens Reparo leren. Dus ik zie hier een pietje vliegen. Accio. Bam. Weer eentje erbij, jongens. Maar hier was een... oh, daarboven. Oh, de flying page. Oh, we moeten echt letterlijk gewoon van die pages collecten. Dat is gewoon letterlijk de... page must be around here somewhere. Oh, dat is gewoon de objective dan. Oh joh. Ik dacht, ik heb weer iets gevonden, maar dat is schijnbaar dus helemaal niet zo. Dat is gewoon een missie. Brilliant. Toppie. Nou, hier is weer een extra missie. Daar gaan we even mee praten. Ik ben wel benieuwd wat hij te vertellen heeft. Don't you know who I am? Zenobia Noak. The girl whom everyone at school hates for no reason. Waarom haat iedereen dat? I'm sorry to hear that. I'm sorry the other students weren't more friendly. That's kind of you.
I suppose there are a few decent souls here. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Interesting, yeah. Gobstones? Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Dat is echt een nice streek, ja. Sounds as if they... Oh, I have done the same. Oh, dat ben je echt een lul. Nee, we gaan wel even aardig zijn, jongens. Rather an overreaction on their part. We moeten wel even onze band of onze reputatie een beetje opbouwen als de good guy. I don't think I know the necessary spells yet. We moeten wel even aardig zijn tegen onze medestudenten. Perhaps a selfless and talented fifth year to help me. Ja, talented zijn niet nog maar net hoor, maar goed. Any ideas how to reach them? Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots? If I knew that, I'd get them myself. Whoever hid my gobstones that high got up there somehow. Ja, gewoon vliegen bezig mee. Don't you have any... Oh, you don't have any friends? Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word since. Het is gewoon een eerstejaars of zo dan. I can't make any promises. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Oh, dat is echt kut man. Zij is echt helemaal alleen. En dit is dus een sidequest. Die hoeven we niet per se te doen. Maar het is dus wel een soort van... Ja, het zou aardig zijn. Maar ik zie hier in ieder geval al één die gobstones. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Oh, daar. Kunnen we die al gelijk pakken? Accio. Leuk. Misschien wel. I trust the preliminary tasks weren't too much trouble. Ja, let's go. Oké, we hebben er eentje. We moeten even wat proberen, maar het is in ieder geval gelukt. Hier kunnen we nog niet meer praten. We moeten eerst even wat meer dingen doen. Die gobstones kunnen we later wel, jongens. We gaan eerst even die missie afmaken. Dat we in ieder geval even Reparo kunnen leren. Wat is dit? We moeten eerst dus... ja, wat moeten we doen dan? Challenges, quests, ja, dat moeten we doen. Hogsmeade kunnen we niet doen. We moeten eerst een tasks completen. Zoals we zien hebben we ook wat challenges gedaan, jongens. We hebben wat meer van die pages verzameld. En dan kunnen we nu handschoenen claimen. Wat is dit dan? Oh, dat hebben we niet. Oh, we moeten er nog 14. Als we deze willen, het hoedje. Maar ik vind hem best lelijk. Dus ja, we zien het wel. Hier hebben we ook nog, deze hadden we al. Die hebben we onderhand bijna. Daar moeten we er nog 2 van, als het goed is. En zo'n fucking bril. Die moeten we ook nog 3 van hebben. Dus dan moeten we gewoon letterlijk gewoon quests. Hier moeten we sidequests voor completen en hier moeten we main quests voor completen. En deze weten we nog niet. Maar dat zien we wel uiteindelijk. De quest. Return. Oh, we moesten wel terug. Oké, prima. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Dus een figuurtje maken. F. Spatie. Spatie. And we got him. Reparo. Geleerd. Oké, nou we moeten het repareren. Dus hier is een tutorial, maar dat is vrij easy. Dat is gewoon een leuk op een knopje drukken. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove. Ik ga eventjes het aanpassen, want ik ga even deze hier neerzetten. En dan doen we die Reparo even hier. Het is wel makkelijk hier. Ik heb hier die knoppen aan de zijkant van mijn muis zitten. Hier, ik weet niet of je het kan zien.
Ja, de zijkant. En dan kan ik heel makkelijk met combat kan ik dat fixen. Hier zit je nog veel meer spreuken. Hier zo de killing curse en al dat soort shit. Maar dat kan allemaal later pas. Maar voor nu is dit even goed. Heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. En wat moeten we nu doen? Oh, we hoeven niks te doen. Course complete. Let's go. Top. Dus nu kunnen we denk ik naar dingen toe. Naar Hogsmeade. En dan kunnen we onze spulletjes gaan halen. Nou jongens, dan denk ik dat het iets is voor de volgende aflevering. Want we zijn alweer een tijdje bezig. Nou jongens, dit was hem weer voor vandaag. Ik hoop dat jullie de aflevering leuk vonden. Doe een like op deze video als jullie meer Hogwarts Legacy willen. En laat zeker een reactie achter om te laten weten wat je ervan vond. En abonneer natuurlijk op mijn kanaal voor meer Assassin's Creed, Spider-Man, Outlast. Als Mike weer een keer zin heeft om langs te komen. En natuurlijk Hogwarts Legacy. Houdoe!